Goeiedag allen. Mijn naam is Jelle Heringa en ik ben een van de vrijwilligers van het Trejedwaard. Die ben je druk dwaande bij de renovatie van de kleinzaal en we willen je hem graag meenemen om te zien laten wat we hier al je twee denken. Ik zit hier naast Klaas. Klaas, wat is die functie in het Trejedwaard? Mijn functie is de coördinator van de Trejedwarpen. Ik stuur de vrijwilligers om van de Trejedwarpen. Dan ben je druk aan het verbouwen in de kleinzaal, maar verleden hier heb ik een dikke verbouwing gehad. Wat is er al je gebeurd? Ja, dat klopt. Voor hier hebben we de hele keuken renoveerd. Die ben we helemaal up-to-date. We kunnen alles bewaren. Die maakt zich grote buffetten. Je kunt ze aan hebben denken. Alles is mogelijk dus in de Trejedwarpen. Wat is er al je verloren in de keuken, Klaas, na de verbouwing? Nee, de verbouwing, de hele keuken die is helemaal strip. Die is helemaal opnieuw betegelen. We gaan de combi-systemen krijgen. Dus gasten is aangepast. We hebben een nieuwe frituur gekregen. Nieuwe vlieger hebben we erin gekregen. Nou, de kosten zijn al hier opnieuw aangeklaard. De schoten waren vaak aan. Nou, hij is up-to-date. Dus we hebben alle mogelijkheden om van alles kleed te maken. Van een warm buffet, een koud buffet, een koffietafel. Neem het maar op, het kan al hier. Klaas, nou ben we weer aan het verbouwen in het Trejedwaard, maar dit keer is de kleinzaal aan de beurt. Wordt het mooi? Het wordt prachtig mooi. Zoals ik begrepen heb en dan zat ik het jongen op 3D-tekeningen, wordt het weer een hele mooie zaal die aan werd goed gebruikt worden kan voor verschillende activiteiten en evenementen daar. Is het op die kleer? Want we gaan een ultimatum. We gaan een ultimatum en ik heb alle vertrouwen erin dat het op die kleer is. Want we zijn zo'n weekend hebben een bruiloft en ik had het beloofd dat zou de kleer werden. Dus dat moet de kleer werden. Bedankt Klaas en we zullen nu even in de zaal zien bij de verbouwing hoe het gaat. Ik sta hier in de kleinzaal en het is de tweede week van de verbouwing. Benny, wat gaan we de andere week doen? Nou, die gaan natuurlijk het systeemplafond eruit halen, maar dat we graag zwart hebben. Dat zijn al je vrijwilligers al je zwart maken. Ramen gaan we dicht maken, de les van de scène, mensen en jongens. Ondersteuning eruit halen, opnieuw weer iets zijn. 200 kantenmeter plafondisolatie, weer iets zijn ingaan. Wat meer eruit brengen en dan ben we werk al bouwen. Benny, wat weer nou het oude zwisten tot nou toe? Het zwisten weer van de weekend, over in de weekend de trombel van de gong met de kleinzaal. En er komt een hele door in, hetzelfde als wat we achterin kregen, maar er zit een heel blok beton zie je daarboven, 300 kilo, want die houden maar luchthamers en bezigwest en die dingen, sneeëters en dan blijft die hand naar de laatskop, die had hem oppakken en ze houden eruit liggen, maar dat is weer een mooi punt. Is het op die kleer deze verbouwing? Zat het nog lieket, zo vier dat we nog binnen, maar u dat met je allen lukken. Dat kan niet missen. Dit is het einde van het tweede kanaal van het Trejedwaard. Bedankt voor je aandacht en tot een volgende keer.